Voor de song Love Yourself gebruik ik een gitaar die teruggestemd is. Twee hele tonen naar C, dus de lage E is een C. De verhoudingen zijn verder hetzelfde. E, A, G, B, D, E, maar dan vanaf C. Dus klinkt heel laag. Dat is heel fijn omdat we als duo spelen en geen basgitaar hebben. Het uitgangspunt van deze song is eigenlijk een soort ragtime-achtig gitaarwerk. En met name wat ik op de 4 speel, met name een 4 en een 1 akkoord waar het nummer over gaat, is dat ik, dat heet dan een thumb roll. Vooral dat. Ik doe hem niet op de 1 zoals je hoort. Ik ben daarin geïnspireerd door Blind Blake, een blinde naam zegt het al. Bluesgitarist uit de 30e jaren, die met 20e jaren zelfs, die heel erg ragtime-achtig speelde. En ja, zijn stijl was heel erg syncopisch en er zat een thumb roll in, dat is dan dit. Dat werk, en dat heb ik verwerkt in dit nummer gewoon omdat ik dat heel mooi vond. Je zou deze song ook kunnen spelen als meer een soort Mississippi John Hurt, folk blues-achtig, dan wordt het meer dit. Dan is de bas. Maar dat vond ik te saai en wij houden heel erg van New Orleans ritmes. En vandaar dat dit geworden is. Samen met de drums klinkt dat dan zo. 1, 2, 3, 4. Nou, in plaats van dat gewoon heel repetitief te spelen, probeer ik wat variatie aan te brengen door wat fills tussendoor te spelen, die dan weer de zang niet te veel in de weg zitten, dus je moet dat wel doseren. En ook met snaps te spelen, wat je heel veel hoort in oude country blues, denk aan Sonhouse bijvoorbeeld. Dus met name op de 1 doe ik dat. In plaats van. Minder statisch wordt. En wat ik ook gebruik is, op een gegeven moment ga ik naar de 4, naar de 5, sorry. Dat je daar naartoe loopt met een riff. Dus je hebt. Hetzelfde doe ik ook als ik van de 1 naar de 4 ga. En we houden ervan om, ja, de Belgen noemen dat binair, om de luisteraar een beetje op het verkeerde been te zetten door wat een beetje swingachtige groove heeft of shuffle, om dat heel eens heel recht te maken. Op deze manier. Wat wij in Richville doen is dat we heel erg, we spreken dat niet af, nu komt hij. Maar we kijken elkaar aan en we spelen zo lang samen dat het bijna altijd goed gaat. En als de ene het wel speelt en de ander niet, is dat ook wel weer leuk. Hier en daar, wat ik al vertelde, versier ik het een en ander met wat riffjes tussendoor of wat akkoordjes. Je moet oppassen dat de zang niet te veel in de weg zit, maar het is toch leuk om tussen die zangregels dat een beetje af te wisselen. Dus ik zal er wat van spelen. Thank you.
wat voor noten gebruik ik voor die fills? Het is het bekende verhaal, blues is mineur, majeur, een beetje door elkaar. Ik gebruik deze triller vaak, wat iedereen doet op het ene akkoord als je een E speelt. Wat het heel erg kleine terts, grote terts, wat je af kan wisselen. In mijn partij op de ene akkoord zit zelfs een 6. Wat het wel een soort sophisticated maakt en wat bijvoorbeeld in Delta Blues totaal niet past. Hetzelfde geldt voor de sexton die ik speel, de bekende. Maar deze ga je dan van mineur, de G, naar de majeur, de kleine terts, grote terts. Als je een E denkt, ondanks dat het een C is. Past heel erg in deze stijl. Het nummer wat ik straks ga spelen is dat. Dat is meer Delta Blues georiënteerd en daar past die grote terts echt totaal niet. Ik speel nog een klein stukje met wat van die riffjes. Qua sound, je hoort het al, het is niet helemaal clean. De versterker gaat aardig over zijn nek, ondanks dat we live harder spelen. Past ook wel heel erg bij Richville, dat het anders wat te clean wordt, wat meer folky. Ook heel mooi, maar dat willen we niet. En ik heb er een Magnavibe pedaaltje opgezet, wat een Magnatone-versterker imiteert. In tegenstelling tot tremolo, wat volume is, harder, zachter is... Vibrato is pitch, dus eigenlijk dit. Als ik hem wat extremer zet, hoor je het wat duidelijker.